Hallo en welkom allemaal terug bij DraXoJ Gaming. Vanavond weer een nieuwe aflevering. We zijn aangekomen in Singapore. Een hele lastige baan met veel bochtjes, veel hoekjes, scherpe. De muren die zijn altijd dichtbij. Dus niet mijn beste baan. Sowieso stratencircuits is niet altijd lekker mijn ding. Maar we gaan er gewoon voor kijken of we weer lekker punten kunnen krijgen voor het kampioenschap. Volgens mij staan we 22 achter Lewis Hamilton. Dat moet nog te doen zijn. Mocht je dit een leuke video vinden, doe dan vooral een like en vergeet niet te subscriben. Want dan ben je er elke keer als eerste bij een nieuw filmpje. Voor nu gaan we naar de one-shot qualifying en wens ik je veel plezier. Vierde, meer zat er echt niet in. Voor mij, in de auto wel, maar niet voor mij. And with qualifying complete, let's review our top three today. Hamilton, Vettel and Valtteri Bottas. With qualifying wrapped up, we now have our grid line-up for the big race tomorrow. Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic race. Hey, Alexander Albon een keertje achter. Dus nou, op naar de race. It's time to head down to the track now for today's championship race. And I wonder, who's going to come out on top? The Marina Bay Street Circuit then has 23 corners, 13 to the left and 10 to the right, taking us a total of 3.1 miles around the landmarks of downtown Singapore. An average lap speed around here, just 107 miles per hour. Anthony Davidson joins me once again in the commentary box, and it's fantastic to have you with us here today, but I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid? But from the moment qualifying's over, you start to feel the adrenaline in your body build up and the buzz in your stomach as you anticipate the run down into turn one. It's all a bit like going into battle, and the unknown situation makes you nervous. Those pre-race nerves are a good thing. The day you don't have them means that you don't care anymore. And of course you have to make sure that all the procedures are second nature to you, so that they're not taking up too much of your capacity.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, with Sebastian Vettel starting alongside. Considering the rest of the grid, we have Bottas, Verstappen, Alexander Albon and Leclerc, Perez, Raikkonen, Norris and Daniel Ricciardo, Grosjean, Sainz, Pierre Gasly and Magnussen, Hulkenberg, Fiat, Antonio Giovinazzi and Lance Stroll, Russell and Robert Kubica takes the last spot on the grid. And now it's time to head down to the track. Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down. Nou, vierde plek, tweede startrij. Kijken of we wat posities kunnen pakken hier. Altijd prachtig in het donker. Het spel blijft er toch wel goed uitzien. Voor nu, ik ga uiteraard weer live commentaar tijdens de race proberen te geven. U zult af en toe horen dat ik stil ben. Dan ben ik hard aan het werk. En we gaan er gewoon voor. Veel plezier. Kijken of ik een goede start kan hebben. Oh, en dat is weer voorbij. Beetje wijd. Lock up. Nee. Dat is toch een lastig bochtje dit. En dan zit nog voorop. Daarachter Vettel, daarachter Bottas, daarachter dan rijden wij met de RB. Ik heb even een andere camera stand eens een keer geprobeerd. Ik zie de helm wat beter. Dichterbij, sterker nog. Oh, komt zelfs dichterbij. Oh. Mix, kijken of het ook erbij kan komen. Opensteer. Maar gewoon accepteren dat dit mijn baan gewoon niet is. Okay, entering lap 3 now. DRS has been enabled.
Bottas in gevecht. Dat kostte hun seconden zoals je ziet. Bottas bij Vettel. Gebeuren. Ik. Zo, massive lock-up van Bottas. Hamilton's in first place. Eén keer kans met DRS. Dit stuk zou goed voor de Red Bull moeten zijn. Wat veel te wijd. This is your final lap of the race. Nou, die kans is vergeten. Te hard gepusht. Vierde plek. Oh man. That's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé. Maar het zijn punten. Maar het was hard werken voor die paar punten. The Mercedes team pulled out a fantastic performance today. They should be proud. Het is gewoon echt niet mijn baan. Talk to me, Ant. What was it Erg that was set hem them met al die apart from the bochten. competition today? Well, time management probably played quite a large role in the outcome of this one.
As ever, it's not just about speed, it's all about maintaining that speed consistently over a stint, over a race distance. So being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls and gentle on the tyres, that's really where the race was won today. Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend. It's great to see them up on that podium once again. So let's review the updated driver standings. It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table. After an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant? There's a few contenders, but George Russell definitely stood out, I think. A really solid drive from him today, and one I'm sure the fans enjoyed. It's time to check out the constructors' standings. Mercedes continue to extend their lead. Well, that was certainly an incredible weekend of racing. Be sure to join myself and Ant for more exciting Formula 1 action soon. Nou, dat was het dan. Bedankt voor het kijken. Het gat met Hamilton is nu 33, zag ik volgens mij. 35 zelfs. Dus ik moet echt weer voor het podium gaan. In ieder geval voor de overwinning zou hartstikke mooi zijn. En Hamilton een slechte plek. We gaan kijken wat het de volgende keer brengt. We gaan naar Rusland dan. Ik hoop dat jullie er dan weer bij zien. En voor nu zeg ik later.